Want dit is jouw feestje. We zijn er bijna, we zijn er bijna, maar nog niet helemaal. We hebben Curaçao staan bij Harm. Ja, ik sta hier tussen een hele kluit Curaçaoënaars. En helemaal op deze hoek er staat iemand die jaren geleden al meegelopen heeft. En die volg je nu een beetje. Rensley, hoe is het? Bon, hobbybong, hobbybong. Nou, dat klinkt zoiets als bij de Hubo's iets in de aanbieding. Nee, dat betekent heel goed. Oh, gelukkig. Waar loop je voor? Nou, ik heb voor de Stichting Monumentenfonds en het eiland Curaçao in zijn geheel gelopen. En het is vrij goed gegaan. Jij doet altijd een goed doel. Maar dan staat er iemand, heb je bij, hè? Hoe heet jij? Braulio Guerrero. Jij hebt een t-shirt aan en er staat op... Dit meisje, Little Princess, rest in peace. Waar is het voor? Ze is gisteren overleden. En normaal zou ik dan naartoe gaan. Maar ik heb besloten om vandaag te lopen voor haar. Ik heb gisteren deze shirts laten drukken. Dus deze vierdaagse is voor Cheyenne Wespo. En waar is ze dan overleden? Dat weten ze nog niet, zijn ze niet aan het onderzoeken. Jeetje, en je kent haar goed? Hoe is jouw relatie? Over 3 weken zou ik dan een peetoom van haar worden. En ja, ze is gegaan. Dus. Jeetje, man, en dan loop je hier en dan gaat ze gisteren dood. En dan moet je vandaag nog de hele afstand lopen. Ja. Hoe ging dat? Ja, het ging wel een klein beetje emotioneel op plekken dat ik alleen loop. Maar ja, ik weet voor wat ik het doe, dus ik ga ervoor. Ja, je kijkt er nog lief bij ook. Ja. Vind ik ongelooflijk, hoor. Ja. Nou, straks breek ik wel. Doe dat straks maar. Dank je wel. Ik wens je heel veel sterkte. Dank je. Dank je wel, jongens. Tot ziens. Ajo. Dank jullie wel. Kilometer gelopen vandaag. Voor dat kleine prinsesje. Ja, daar word je even stil van. En zo zit die hele vierdaagse vol met verhalen. Verdrietige verhalen, af en toe. Mooie verhalen, indrukwekkende verhalen. Vrolijke verhalen. En richting 6 uur een beetje uitbundige verhalen.